De zomer loopt langzaam op zijn einde. Vanaf volgende week zijn in het hele land de scholen weer open. Voor campings en hotels is de grote drukte dan voorbij. De toerismesector in Limburg kijkt in het algemeen terug op een geslaagde zomer. We gaan naar Frank Monen bij Funbeach in Panheel. Ja, Frank, hoe druk is het deze zomer geweest in onze provincie? Ja, dat is toch wel een goed beeld. We hebben even een rondje langs de velden gemaakt. En dan constateer je toch dat iedereen redelijk tevreden is. De VVV heeft helaas nog geen recente cijfers. Maar om een beeld te schetsen, vorig jaar alleen al waren er 6,8 miljoen overnachtingen in Limburg. Dat zijn er dus heel veel. Mensen die ook allemaal geld uitgeven. Bijvoorbeeld bij toeristische trekpleisters, de Gaia Zoo. Die hebben we ook even gebeld en die stevenen zelfs af op een recordjaar. De directie zegt van misschien gaan we zelfs de 500.000 bezoekers overtreffen. Kortom, iedereen is toch wel redelijk tevreden. Dat is het beeld wat je eigenlijk toch wel ziet over de hele provincie. Ja, geldt dat ook voor de hotels en de restaurants? Ja, zeker. Ook zij zien dat ze een goede zomer achter de rug hebben. Wat ze wel zeggen is dat niet alleen de zomer, het hoogseizoen een rol speelt, maar ook het voorseizoen, het naseizoen. Kortom, voor hen is weliswaar de vakantie voorbij, maar het toeristische seizoen zeker nog niet. Want er blijven mensen komen. Vooral oudere mensen, die hebben zoiets van in het najaar kunnen we ook mooi naar Limburg. Dan zijn de prijzen wat goedkoper en dan is het ook wat minder druk. Kortom, voor hen is het seizoen nog niet voorbij. Nou, we zijn over het algemeen zeer tevreden. Het stabiliseert zich een beetje in de omzet. Het gaat niet met tientallen procenten omhoog. Maar je merkt gewoon dat het continu of constant druk blijft. En het niet meer met pieken en dalen is, maar dat er meer gelijkmatigheid in komt. Heeft het te maken met het goede weer van deze zomer? Ja, er zijn vele factoren. Weer is er zeker eentje van. En mensen zijn ook flexibeler met uitgaan. Hè. Ik bedoel, voorzichtig zeggen, de grijze golf heeft gewoon veel vrije tijd. Het is ook wat rustiger. Je komt meer mensen van onze eigen leeftijd tegen en mensen zonder kinderen. Dat vind ik ook wel een pluspunt. Geen gegil en geschreeuw en toestanden om je heen. En wij vinden dat voor het hoogseizoen gewoon heerlijk. We hebben natuurlijk familie met kinderen, maar het is niet de hoofdmoot. We hebben alle soorten cliënteel met de fiets, de voet, congres, werken. Mensen met kinderen die er even uit moeten op familiebezoek, et cetera. Dat is echt in deze regio heel goed gevuld mee. Frank, we hebben heel wat warme dagen gehad. De zwembaden, zijn die ook tevreden? Jazeker, zelfs vandaag was nog een zomerse dag. Hier in Funbeach bij Panheel waren er nog 600 bezoekers. Kortom, ik zal eens even vragen aan Luc van Engelen, de eigenaar, of hij ook terugkijkt op een goed jaar. Ja, we mogen zeker niet klagen. Het was niet een absoluut topjaar, maar dat was toch wel een mooie zomer. Hoeveel bezoekers had u? Dit jaar hadden we, ik denk, rond de 100.000 ongeveer. Dus dat is niet slecht. 100.000, dat zijn er best veel. Maar goed, er was ooit een topjaar, 180.000. Maar dan moet je echt ook elk jaar bijna het weer hebben als vandaag. Ja, toen hadden we echt vanaf de 4e week april tot begin september was het eigenlijk gewoon continu hoogzomer. Dus dat was eigenlijk perfect. Iedere dag liep het binnen. Dus Als mensen nu dit beeld achter ons zien, dan denken ze, het is daar wel leeg. Ja, maar het is nu 5:30 en we gaan rond een uur of 6:15 de mensen vragen het park te verlaten. Dus het druppelt nu langzaam leeg. En we hadden net heel even een paar regendruppeltjes, dus vandaar dan betrekken ze wel sneller. Ja, de zomer is toch een beetje afgelopen. In ieder geval de vakanties zijn weer, die zijn afgelopen. De scholen zijn begonnen. Alleen een deel van Nederland heeft nog vakantie. Profiteer jij daar nog van de komende weken? Ja, zeker. Als het lekker weer is, dan blijven die mensen gewoon komen. België heeft nog vakantie. Nou, er komen toch ook nog best wel veel Duitsers. Ook wat oudere mensen die wat gaan komen. Dus we blijven zeker nog daarvan profiteren. Zolang de zon schijnt, is het open. Ja, dan is het hier feest. Succes. Dankjewel.